naam is Dennis Meijer. Ik heb net de voorstelling gezien en de sfeer in de zaal was geweldig. Iedereen heeft heel erg meegeleefd en alles meegemaakt van wat er op de planken gebeurde. Ik kon het heel goed volgen, maar ik kan geen papiamento. En dat betekent toch heel veel, want daardoor het spel zei al zoveel dat ik toch alles verstond. En ik ken de geschiedenis van Curaçao niet zoals me nu hier verteld is. En dus voor mij was dat ook heel fijn om al die nieuwe dingen te horen over de geschiedenis. Maar ook over hoe je dat nu kan bewaren en hoe je dat door kan vertellen. Dus iedereen moet komen kijken. Of je nou een Curaçaose achtergrond hebt of een Nederlandse achtergrond. Of welke achtergrond dan ook. Want je hebt gewoon een hele fijne avond. Mijn naam is Nairobi. Nairobi Falka. Ik ben een dichter van Meluska, de regisseur. Ja, met de roman die Meluska. Ja, dit is Mami. En dit is de tweede keer dat ik de voorstelling mag zien. Ik heb het vorig jaar op Curaçao mogen meemaken en het was echt heel erg leuk toen, de interactie met de kids. En nu is het meer dat het met volwassenen is. En vind ik de interactie ook echt heel erg mooi. Het gaat over gentrificatie, het gaat over het behoud van je familie, wat heel toepasselijk is. Behoud van je familie en de message erin dat je niet minder bent als je wat armer bent. Vind ik echt nodig dat dit overgebracht wordt naar iedereen. En dat vond ik echt heel erg mooi. De interactie met het publiek die mocht demonstreren, vond ik echt heel erg leuk. En voor jezelf opkomen, de message. Ja, dat is wat ik heel erg mooi vond. Hoppibon. Mi nome é James Stewart, mi vim de Tilburg, mas vim de Amsterdam, mas noite para me aqui over aqui, está fabuloso, explicável como. Está trazendo back de momentos juventude. E tem assim tanto história, Curaçao tem assim tanto história bonita de família, né? E te sei, da pessoa que recomendar o vinho aqui sabe. Ou sobre é algo fabuloso. Meu nome é Tirsa Stewart, eu vim com um jongen chama Spetters. A obra estava fabulosa, muito inspirerend. De polemica é história não conosco mesmo na Curaçao. Ela trigger-me também para nós recordarmos mesmo história de nossa família. Me dava também muito importante para mim, eu também vim, para me sentir como nós passa na Curaçao, dia nós estava chiquito. Então, eu comprei o book, eu estava muito grande.